Kleuren mengen door te kijken. Hoe doe je dat? Hallo, mijn naam is Bijka en Aard de kunsten wil ik graag met jullie delen. En deze keer gaat het over een belangrijk beeldelement, namelijk kleur. Want kleur heeft heel veel zeggingskracht. Het kan allerlei emoties oproepen en je werk in een bepaalde richting duwen. Maar we beginnen bij het begin, de basis, het kleuren mengen. Maar hoe kun je met slechts 3 kleuren zoveel mogelijk andere kleuren maken? Daarvoor moeten we op zoek naar de primaire kleuren. Die zijn ons denk ik allemaal wel bekend: rood, geel en blauw. Maar nu komt het. Welke rood en welke geel en welke blauw mag zich een primaire kleur noemen? Hoeveel naslagwerken je ook hebt in huis in boeken of in zo'n hulpmiddel als zo'n color wheel bijvoorbeeld. Ook hierop worden de primaire kleuren niet met naam en rugnummer genoemd. Johannes Itten geeft in zijn boek Kleurenleer echter wel een belangrijke aanwijzing. In het geval van rood geeft hij aan: zoek een rood die niet neigt naar blauw, maar ook niet naar geel. En dan komt het dus toch aan op kleuren beoordelen door zelf goed te kijken. En als ik dan goed naar al deze kleuren kijk, dan zie je dat pyrolenrood, cadmiumgeel licht en phthaloblauw, dat zijn de primaire kleuren. Ik heb al deze informatie over de kleuren ook staan in de omschrijving onder deze video. En druk dan ook even op de abonnee-knop, dan kun je mij altijd terugvinden. Dat is wel zo handig. De primaire kleuren rood en geel vormen samen de secundaire kleur oranje. En als ik begin met mengen, dan begin ik met de lichtste kleur. En dat doe ik omdat ik dan meer sturing heb over het mengproces. Begin je namelijk met de donkerste kleur te mengen, dan moet je heel veel geel toevoegen, wil je uiteindelijk een mooie oranje krijgen. Kijk, dit wordt een soort geel-oranje. Ik zet hem alvast op om te kijken wat voor kleur dat is. Kan dus nog rood worden toegevoegd om echt een oranje kleur te krijgen. Kijk, en daar komt al een mooie oranje tint. Wil ik nog meer naar de rood-oranje kant toe, dan kan ik zo aan de zijkant verder mengen. Vind je deze kleur oranje te fel, dan ligt het misschien voor de hand om hem af te zwakken met wit. Dat kan heel goed, maar dan ga je direct ook kleurkracht verliezen. Want je komt in een soort pasteltinten terecht. Kijk, als ik dan wat wit neem en een beetje van die oranje, dan zie je direct dat de kleur ontzettend afzwakt. Dit is natuurlijk een beetje overdreven, maar het idee is denk ik duidelijk. Wil je wel de kleurkracht behouden van het oranje, dus de donkere kleur behouden, dan is het aan te raden om de derde primaire kleur erbij te pakken. In dit geval dus de phthaloblauw. En daarvan een heel klein beetje te mengen met de oranje tint. En dat is een spannend proces, want dat gaat heel gauw fout, omdat je namelijk rood, geel en blauw samen wordt een soort bruin-zwartige kleur, dus een soort modderachtige tint. Maar als je het heel voorzichtig doet, kun je dus wel een hele mooie schaduwtint creëren met een heel klein beetje blauw bij het oranje. Een heel klein puntje, omdat ik ook maar heel weinig verf hier heb voor het voorbeeld. Kijk, en dan zie je dat hij groenig wordt, omdat er natuurlijk ook veel geel nog in zit. Maar dat kan ik wel terugdrukken door er rood bij te doen. En nog een heel klein beetje geel. Kijk, en nu heb ik van deze tint eigenlijk een mooie terracotta oranje. Het mag duidelijk zijn dat hier tussen natuurlijk nog allerlei kleurvariaties zitten. Heel veel tonen. Maar dit geeft denk ik al aan hoe je kan beginnen met kleuren mengen. Maar wat gebeurt er nu als ik alvast een kleur pak, zoals gele oker,
die van zichzelf al wat minder verzadigd is. Dus die al andere kleuren in zich heeft dan alleen maar geel. Dat zie je zo misschien niet, maar je ziet wel duidelijk het verschil dat deze gele primaire tint heel helder is en de oker al wat vervuild oogt. Dan zul je zien dat je ook heel snel op een soort roestbruine oranje tint uitkomt. Dan is er tussen beide kleuren niet veel verschil te zien. Maar ik denk dat het idee duidelijk is dat deze kleur was opgebouwd uit 3 kleuren. En deze is in feite ook opgebouwd uit meerdere kleuren, omdat die oker naast geel al blauwe en rode tinten in zich heeft. Meng je deze tint met wit, dan krijg je een huidskleur. Zo'n hele simpele manier heb je dan al direct een prachtige huidtint door oker en pyrolenrood met elkaar te mengen. Dat kun je natuurlijk nog wat roze weer maken, want huid bestaat uit heel veel verschillende kleuren. Kom ik bij de tweede secundaire kleur en dat is groen. En die bestaat uit geel en blauw. Denk ik wel allemaal bekend, maar dan begin ik opnieuw dus met de lichtste kleur. En een beetje blauw erbij. En je ziet ook direct de kleurkracht van het donkere Phthalo blauw. En wil ik die nog iets donkerder hebben, ga ik weer aan de zijkant wat meer blauw toevoegen. En dat geldt natuurlijk ook als ik hem nog wat lichter wil maken, wat meer geel-groenige tint. Om die groene kleur minder verzadigd te krijgen, wordt ook wel minder helder genoemd, kan ik dus rood toevoegen. En dat moet weer heel voorzichtig. Maar wat gebeurt er nu als ik oker en ultramarijn, dus een andere blauwtint, met elkaar meng? Want immers een blauw en een geel wordt een groen. Gele oker, die al van zichzelf dus al wat rood en blauw in zich heeft, met een ultramarijn, een blauw met ook wat rood in zich. En nu zie je dat je al een hele onzuivere kleur krijgt. Dat is dus heel anders dan dat je de cadmiumgeel oppakt en die met de ultramarijn mengt. En dan zie je dus dat deze peergroen lijkt op de groen die we eerder hebben gemengd. Voor de laatste secundaire kleur meng ik pyrolenrood met Phthalo blauw. Begin ik bij rood. Dus wat meer blauw aan de rand toevoeg. Meng ik deze kleur met wit, dan krijg je heel duidelijk een lila. Dit is ook eigenlijk de secundaire kleur die je altijd wel een beetje met wit mengt, omdat het anders een hele donkere kleur is. Wil je deze kleur naar een soort bruinige lila brengen, dan moet je dus wat geel toevoegen. Weer die kleur die nog ontbreekt. Als ik deze tint nog wat meer met wit meng, dan ontstaat er een prachtige roze tint. Deze kleur leent zich ook heel goed om te mengen met een andere secundaire kleur. Klein beetje oranje. Met dat rood-pazige krijg je een soort bruin, wat toch nog genoeg helderheid in zich heeft, wat niet modderig lijkt. Dus zo zie je hoeveel variaties je kunt maken. Dat heb ik bij de andere kleuren nog niet eens gedaan. Je kan dus ook nog je secundaire kleuren weer gaan mengen met je tweede
secundaire kleur die je gemaakt hebt, om weer allerlei variaties aan te brengen. En dit is hoe voor mij kleuren mengen werkt. Steeds kijken wat heeft mijn kleur nog nodig en welke kant wil ik ermee op als ik aan het schilderen ben. En heb je kleuren over, bewaar het dan in een potje. En wil je ook advies over hoe je schilderspalet goed blijft tijdens het schilderen met acrylverf? Kijk dan mijn instructievideo hierover. Met welke kleuren kun je je basispalet samenstellen? Ik heb ze hier voor je op een rijtje gezet. En dan begin ik met het inmiddels bekende trio Pyrolenrood, cadmiumgeel licht en Phthalo blauw, de primaire kleuren. En die vul ik aan met een gebrande omber. En niet dus met zwart, want met gebrande omber hou je veel meer mogelijkheden open. Bovendien kun je met gebrande omber zelf ook heel mooi zwarte kleuren maken. En daar heb ik hiervan een voorbeeld. Dit is gebrande omber samen met Phthalo blauw. En die heb ik dus later lichter gemaakt met titaanwit. En die titaanwit is een dekkende wit. En dat is dus heel belangrijk als je kleuren lichter wilt maken. Wat het verschil is tussen dekkende en niet dekkende of ook wel transparante kleuren en waar je op moet letten als je gaat schilderen, daarover vertel ik meer in mijn video over acrylverf. Dus check dat, want dat is ook een belangrijk gegeven als je gaat kleuren mengen. Wil je deze 5 kleuren nog verder aanvullen, dan zou ik beginnen met Quinacridone roze, ook wel genoemd een donkere magenta. Naast de geel, de gele oker. Die hebben we ook gezien bij het kleurenmengen. En naast de Phthalo blauw, de ultramarijn. Naast de gebrande omber plaats ik de gebrande sienna. Dat is een soort roestbruine kleur. Hier kun je dus heel goed huidskleur mee mengen. En dan als laatste, als nummer 10, de lampenzwart. En die staat niet voor niks achteraan in het rijtje, want we hebben zojuist gezien, je kan heel goed zwart zelf maken. Maar deze is gewoon handig om direct kant-en-klaar uit het potje te kunnen gebruiken. Tot zover het kleurenmengen, maar over kleuren valt natuurlijk nog veel meer te vertellen. Bijvoorbeeld over complementair kleurgebruik, daar zie je hierachter een voorbeeld van staan. Maar dat is iets voor een volgende keer. Heb je nog vragen of opmerkingen? Plaats ze dan in de comments, ik ben er heel nieuwsgierig naar. En wil je niets meer missen, abonneer je dan. En druk ook even op dat belletje ernaast, dan krijg je elke keer een notificatie als ik een nieuwe video online zet. Blijf experimenteren en tot de volgende keer.